De eerste zes bazuinen. De zeven engelen, ieder met een bazuin, maakten aanstalten om erop te blazen. Toen blies de eerste engel op zijn bazuin. Er kwam hagel en vuur, gemengd met bloed, en dat werd op de aarde geworpen. Een derde deel van de aarde brandde af, evenals een derde deel van de bomen en al het groen. De tweede engel blies op zijn bazuin. Iets dat eruit zag als een grote berg waar de vlammen uitsloegen, werd in zee gegooid. Een derde deel van het water werd bloed. Een derde deel van alle in zee levende wezens ging dood. En een derde deel van de schepen verging. De derde engel blies op zijn bazuin. Uit de hemel viel een grote ster die zo fel brandde als een fakkel. Hij viel op een derde deel van de rivieren en op de waterbronnen. De naam van de ster is Alsem. Dat derde deel van het water werd Alsem. Veel mensen stierven door het water dat bitter geworden was. De vierde engel blies op zijn bazuin. Een derde deel van de zon, van de maan en van de sterren werd getroffen, waardoor dat deel verduisterd werd. Een derde deel van de dag en ook van de nacht was er dus geen licht. In mijn visioen hoorde ik de luide roep van een adelaar die hoog in de lucht vloog. Wee, wee, wee de mensen die op aarde leven, want dadelijk klinken de bazuinen van de drie engelen die nog niet geblazen hebben. Toen blies de vijfde engel op zijn bazuin. Ik zag een ster die uit de hemel op de aarde was gevallen. Hij kreeg de sleutel van de put naar de onderaardse diepte. Hij opende die put waaruit rook opsteeg als uit een grote oven. De zon en de hemel werden verduisterd door de rook uit de put. Uit de rook kwamen sprinkhanen neer op de aarde. Ze kregen de beschikking over dezelfde vermogens als schorpioenen op aarde. Maar, werd erbij gezegd, ze moesten de planten, struiken en bomen ongemoeid laten. Alleen de mensen die niet het zegel van God op hun voorhoofd hadden, mochten ze kwaad doen. Doden mochten ze hen niet, alleen pijnigen, 5 maanden lang. Die mensen zouden pijn moeten lijden alsof ze door een schorpioen gestoken waren. Dan zullen de mensen de dood zoeken, maar hem niet vinden. Ze zullen naar de dood verlangen, maar de dood vlucht van hen weg. Zo zagen die sprinkhanen eruit. Ze leken op paarden. Die waren toegerust voor de strijd, met op hun hoofd een soort goudachtige krans en met een gezicht als dat van een mens. Hun haar was lang als het haar van een vrouw. Hun tanden waren als leeuwentanden. Hun borst leek een panzer van ijzer. Hun vleugels maakten een geluid als het geratel van talloze wagens die ten strijde trekken. Verder hadden ze een staart met een angel, net als schorpioenen. Maar die staart konden ze de mensen pijnigen, 5 maanden lang. Hun koning is de engel van de onderaardse diepte. Zijn naam luidt Abaddon in het Hebreeuws, in het Grieks Apollyon. Het eerste wee is voorbij, maar er komen er nog 2. Toen blies de zesde engel op zijn bazuin. Uit de 4 horens van het gouden altaar dat voor God staat, hoorde ik een stem die tegen de zesde engel van de bazuin zei: maak de 4 engelen los die bij de grote rivier de Eufraat gevangen zitten. De 4 engelen werden losgemaakt. Ze waren gereed gehouden om juist op dit uur van deze dag, in deze maand van dit jaar, een derde deel van de mensen te doden.
het aantal ruiters van de bereden troepen, ik hoorde hoeveel het er waren, bedroeg 10.000 maal tienduizenden. Zo zagen de paarden en de ruiters in het visioen eruit. Hun borstpanzers waren vuurrood, violet en zwavelgeel. De hoofden van de paarden waren als leeuwenkoppen. En uit hun mond kwamen vuur, rook en zwavel. Een derde deel van de mensen werd gedood door deze drie plagen. Het vuur, de rook en de zwavel die uit hun mond kwamen. Want de kracht van de paarden zat in hun mond en in hun staart. Die staarten hadden koppen en dat leken net slangen. Daarmee richtten ze onheil aan. Maar de andere mensen die deze plagen overleefden, keerden zich niet af van hun zelfgemaakte goden. Ze bleven die goden aanbidden en de beelden van goud, zilver, brons, steen en hout, die niet kunnen horen of zien en zich niet kunnen verroeren. Evenmin braken ze met hun leven van moord en toverij, van ontucht en diefstal.